De plaatsing van het gevaarte van meer dan 100.000 kilo ging vermoord zonder probleem. De koepel van €200.000 is betalen door leden en klanten van de jerdere coöperatieve voorschotbank Olde Berkoop. Die had aandelen verkocht en dat geld broekt kapitaalbeheerder Kring van Berkoop nou voor verschillende projecten. Likos deze coöperatieve gedachte. Maar wat houdt die in? Wij zorgen dat mensen steeds meer op zichzelf staan, dat sommige dingen steeds groter worden. Maar aan de andere kant, we hebben er alle in nodig. En dat is eigenlijk het doel van dit monument. Dat wij snel laten willen dat de coöperatieve gedachte steeds strooijong wordt. Er komt een tegelbankje met logo's van de Rode Zuivelcoöperaties, de KAF en de Frieslandbank. In de koepel My Outbuildings. Dat zijn mannen en vrouwen die weer een kind, een ben eigenlijk op hun schouder dragen. En bovenop het beeld daar komt nog een gouden vrucht en dat is eigenlijk de toekomst. Dit beeld maakt onderdeel worden van een kuienroute met meer kunstwerken die het verwijzen naar de Meenskipszin in de regio.